Als het fris, dan kan het niet dooien. Dit is Revue Late Night. Leeflu van Houten en omstreken. Welkom bij Revue Late Night. Het onderwerp van vanavond is de Lange Jan-discussie. Lange Jan is dat snoepje, dat witgewaal, de Lange Jan van Fluitella. Dan denk je, wat is er mis met? Sommigen jullie hebben daar problemen met. Daar gaan we het vandaag eens over hebben. Leeflu, iedere dag als de dag begint te lengen, dan stukt de Lange Jan-discussie weer de kop op. Maar ja, laten we maar beginnen. Jan, kunt u ons misschien kort uitleggen hoe het platform Verband Lange Jan verstuit? Ja, luister Hubert. Wij van het platform Verband Lange Jan, wij maken ons sterk voor een slokwereld zonder discriminatie. Ja, maar Jan, we hebben het toch over maar één snoepje, hè? De Lange Jan van Fluitella, of niet? Ja. En hier zit er tegen. Ja, met name de naam. De naam de Lange Jan is negatief stereotyperend. Dat is niet meer van deze tijd. Er is toch ook geen snoepje, kleine Chinees of Broene Ahmed? En heb je er dan nadeel ondervonden van de naam van een snoepje? Ah, absoluut. Je moest eens weten wie deze opmerking het horen krijgt met mijn lengte. Ik heb ze allemaal keer op keer gehoord. Hé, Lange Jan, is het niet koud daarboven? Of hé, Lange Jan, de Efteling belde. We moesten terug naar huis. Ja, voor zo'n dingen wist het uitgemaakt. Ja, ik moet zeggen, schrijnend hoor. Erg schrijnend. Ja, en als er dan ook nog Jan is, dan vind je het misschien nog erger, hè? Want toe, Jantje, doe het toch ook Jan? Dat klopt. Maar de beschaar niet lang. Integendeel, zou ik zeggen. Dat klopt, maar dat is nu net het probleem. Als je Jan heet en du bent zo klein, dan werd het een echte geuzennaam. Ik ben mijn heel leven al gepast met mijn gebrek aan lengte. Ik zal je een voorbeeld geven. Hé, Lange Jan, zingen ze dan. Alsof ze als Jan per se lang moest zien. Hé, Lange Jan, kup ze die kinger soms op de kleier soms op de kinderafdeling. Of, hé, Jantje, heb je soms een plintenludderke toes? Dat soort dingen. Ja, ik hoor het al. Heer, het is schots geklaagd. Maar Marleen, Ja. doe juist dat verbod op de Lange Jan niet zitten? Absoluut niet. Absoluut niet, heren. De Lange Jan moet blijven. Het is traditie. Stel dich niet zo aan. Je hebt toch ook niet de blanke vla of de jodenkoeken van mannen? Luister, Zij me goed, zij me goed. luister. De naam Lange Jan, dat werkt gewoon stigmatiserend. Ben ik soms minder Jan omdat ik niet lang ben? Jongen, het is gewoon een kinderproduct. Een kinderproduct? Is dit waarmee we onze kinderen willen opvoeden? Willen we onze kinderen een clichébeeld aankallen? Ja, het gaat geloof ik duidelijk om de beeldvorming, is het niet? Ja, natuurlijk. Er hield zo een stereotype in stand. Er zijn meer van die... Hoe lang is hij lang? En er zijn meer van die dingen. Zo, Belgen zien dom. Letten zien klein. Letten zien klein. Ja, korte letten. Korte letten. Korte letten? Moeten we die ook nog afschaffen? Leeflu. Ik wil de discussie hier even afkappen. Luister, we moeten toch denken in oplossingen. Nou, de oplossing is dat deze niet zo moet aanstellen. De Lange Jan moet blijven. Nee. Weet je dat? Nee, Ja. Nee. Sorry Marleen, dat is me gaat te kort door de bocht. Leeflu, we zijn toch volwassen. We moeten toch... bedoel, er moet toch wel gat te bedenken zijn wat goed is voor alle partijen. Niet aanstellen, niet aanstellen. Luister nu. Als nu de naam het probleem is,
Laat de naam weg. In plaats van Lange Jan, zeg dan Jan van gemiddelde lengte. Ja, nee. Wat meent je wie dat is voor Janne van die lengte? En voor ons, alsof het alleen maar oké is om van gemiddelde lengte te zijn. Precies. Ja, goed dan. Wat stelt je dan zelf voor? Nou, heel simpel. Neem de snoepjes gewoon alle handen, Janne. En dan maak ze in allerlei maten. Grote Janne, kleine Janne, middelmaat Janne. Deze neemt u het. Wie simpel kan het zijn? Och man, jij toch goed. Knip dich toch die Lange Janne. Maak ze dich toch klein. Die Lange Janne die blieven. Nee. Ik koop dich wel een schier, dan kunnen ze zich allemaal kapot schieren. Ik wil de discussie absoluut niet laten escaleren. Om tot een beter oordeel te komen heb ik trouwens nog een special guest uitgenodigd. Dat is een ervaringsdeskundige met dit soort discussies. Piet, kom maar binnen. Hallo. Wat had die dan nou met hem? Wat is dat dan? Goeiedag. Dag Piet. Hoi. Piet. Jan. Piet, mag ik het zetwoord zeggen? Ja, ik bedoel, mag ik dich bij die kleur nemen? Ja, voor mij wel, ja. Haha, ja, maar dat kan een stuk makkelijker. Zwarte Piet dus, hè. Zwarte Piet. Nou, Zwarte Piet, ik ben heel blij dat ik dich Zwarte Piet mag nemen. Zwarte Piet. Ja, daar heb ik weinig moeite met, maar dan weet ik wel dat ze mijn collega's ook Piet namen noemen. Zo weer Regenboogpiet en Schoorsteenpiet. Is goed, Zwarte Piet. Nou, kijk eens aan. Zwarte Piet, ik neem aan dat de Lange Jan discussie ook gevolgd hebt. Ja, die heb ik op de voet gevolgd. Steek me namelijk erg, denk aan de discussie rond mijn eigen persoontje. Ja, precies. Ja. Dat is ook de reden dat we dich uitgenodigd hebben. Want we willen dich als ervaringsdeskundige vragen, heb je misschien tips waardoor we dat Lange Jan probleem eens eindelijk uit de wel kunnen halen? Ja. Ja. Lekker hè? Lekker hè? Ja. Dat is gewoon lekker. Lucky. Ja. Iedereen zegt immer van het gaat om de kenjer. En toch zijn er een hoop volwassenen die hun gelijk moeten houden. Ik zou zeggen, als het om de kenjer gaat, vraagt de kenjer nog om een oplossing. Die komen met de prachtigste. Daar ben ik van overtuigd. Ja, ik weet het. En nou, dan heb je weer van die reuze kenjer. Die zullen nooit tot een oplossing komen. En dan word ik het bij laten. Goed, Lu, bedankt voor uw aandacht. Tot het volgende wereldprobleem. Maar, hé. Wat een zever is dat ook. Ja. Misschien moeten we volgend jaar gaan spreken van Piet met een migratieachtergrond. Hallo, misschien heeft Piet helemaal geen migratieachtergrond, want hij is gewoon zwart van de roet. Ja, laat maar gewoon zitten. Ik heb het gewoon niet zo. Ik heb immer al die discussies en al die conflicten op de televisie. Terwijl het weer tegenwoordig toch ook bijna klinkt alsof ze het over een oorlogsgebied hebt en conflicten en... En, hè? Ja, vroeger, een zachte weer gewoon. Dames en heren, dit weekend wordt het slagweer. Vanaf links begint het gaat te regenen. Ja, en tussen de druppels door is het droog. Klaar! En dan nu moet het allemaal zo heel serieus zo.
Er nadert een lage drukgebied met ernstige depressies. Het convergentiegebied zorgt voor een thermometrisch netwerk. Het is dus code oranje. Want als u, terwijl het regent, onder een trein komt, kan dat ernstige gevolgen hebben. Ja, Zo ga je dat doen. in zo'n gemiddeld weerbericht kunt me jij geweld voor als een nieuwsitem over Aleppo. Dus hoe is Bino van minder depressief waren? Ja, van oude weer bijvoorbeeld. Oh ja, stel Ik wil me echt niet aanstellen. Hè. Ik ben een paar weken geleden ben ik 30 geworden. En nu al, als ik 2 glazen bier te vuil drink, dan voel ik me op mijn lieve zo verreden door een trein en mijn kop dat vult wie een uitgedraaide rumrozijn. Stel je voor, als Boah. ze 50 wordt. Oh, ja. Ja, daar zitten wel genoeg ervaringsdeskundigen in de zaal.